20 miljoen euro het Frentje Ruud Lutsen voor het opknappen van 3 belangrijke bregen en het centrum in de stad. Mensen zijn blij dat de diek lang omlet wetagonkelijk is. Dat kom je haast alle dagen wel even in een week hier langs. En dan is het mooi dat deze bregen er weer clear is. Ondanks dat we hoe die noodbregen kon, is dit toch weer een grote uitkomst. Oorlijk lang wie deze omjouwing een bouwput. Voor gewoon ondernemers een financiële ramp. We zijn verhuizen. Ja. En we hebben deze winkel wel hier houden vanwege de werkplaats. En vanwege de opslag en al die dingen meer. Maar we hebben dat wel hier omdat we hier gewoon niks meer konden. Op deze feestelijke dag is het vooral tijd om vooruit te zien, vindt wethouder Bekkema. We gaan huurlijke onlegplakken creëren in het programma Waddenpoort. Huurlijke de boordjes creëren, lezen en lezenbroeien. En wij hopen daarvan te profiteren in de toekomst.